Partner van Limburg Vandaag is Intratuin. Ja, welkom bij weer een nieuwe uitzending van Limburg Vandaag. Sinterklaas is het land doet en het is natuurlijk tijd voor de kerstboom. Daar weet Romeo Sommers van de Intratuin ons alles over te vertellen. Maar ook kasteel Limburg staat in het teken van de kerst. En we hebben een bijzondere gast vandaag, Martin Hurkens. We kennen hem natuurlijk allemaal van Holland's Got Talent. Hij gaat straks voor ons zingen, maar niet hij alleen, namelijk ook de Red Hill Singers uit Schinveld. Daar heet er namelijk ook, of daar zingt er nog steeds bij. Dus dat heb ik ook veel moois beloven. Maar wist je dat er ook nog andere mooie talenten had? Let maar op. Het gaat hier wel om moord. Een medium? Entiteiten zijn vaak gevangen tussen het aardse en het hogere niveau. En ik durf gewoon 's nachts niet eens meer in mijn eigen bed te slapen. Geef me je hand dus. Ik kan haar en jullie niet helpen. Ja, kon iemand me verdomme vertellen wat hier aan de hand is? Ja, we zoeken een stuk van de spannende trailer van de film Omega. En daarom zitten mijn volgende gasten aan tafel. Patrick Haagmans, de regisseur. Welkom. Dankjewel. En Martin Hurkens. Zometeen komen we nog bij wat uw rol hierin precies is. Okay. Want ja, Patrick, je bent inmiddels al 3 jaar werkzaam aan deze productie. Ja, dat klopt. Namens de Limax Film Productions. Ja, 3 jaar. Ben je nou niet blij dat hij eindelijk klaar is? Ja, ik ben wel blij dat hij klaar is, maar het is 3 jaar lang met cast en crew en alle mensen die eraan meegewerkt hebben, is het natuurlijk ook een heel emotioneel moment. Ja, morgen gaat hij in première. Ja. En ja, het is wel heel spannend op dit moment. Ja, want Omega, het staat voor het einde. Ja, dat klopt. Maar waar gaat het verhaal nou precies over? Nou, het verhaal gaat over een familie die komt wonen bovenuit Holland en die gaan wonen in Heerlen, kopen er een huis van 1,2 miljoen euro. En het bedrijf van vader gaat failliet. En dan gaat er van alles mis. Ja, er komt eigenlijk een spalt in. En het gezin gaat het niet meer goed mee. En er komt een crisistijd. De mijngeschiedenis van Heerlen speelt erin mee. Omdat ja, wij van Limax Film Productions vinden heel erg dat de mijngeschiedenis in Limburg... de mensen die in de mijn gewerkt hebben, die moeten nooit vergeten worden. En daarom zit ook de mijn in het verhaal. En dit is ook echt allemaal in Heerlen opgenomen? Het is voor 95% in Heerlen opgenomen. Omdat we in Heerlen eigenlijk geen mijn meer hebben wat nog leeft of waar je naar binnen kunt. Moesten we daarvoor naar Valkenburg. Maar dat is een mooi uitstapje, denk ik, toch? Ja, het is een absoluut mooi uitstapje. Je mag in Valkenburg, als je dan in de grotten daar mag filmen, een heel weekend lang, ja, dat is absoluut geen straf, nee. Ja, nou heb ik begrepen dat de film geïnspireerd op de film Poltergeist. Ja, ik heb de film, toen ik in mijn jeugd was ik heel erg gedreven. En toen ik de film Poltergeist had gezien, vond ik dat helemaal geweldig. Van Steven Spielberg, hè? Ja, van Steven Spielberg. Het is gewoon natuurlijk een geweldige regisseur. Heeft geweldige mooie films gemaakt. Maar Poltergeist is een van de films die ik me als kind kan herinneren. En toen ik de kans kreeg om deze film te maken, toen had ik wel zoiets van, nou, dan ga ik hem daarop... is dat wel een groot voorbeeld. Ja, nou is het mooie aan dit project, het is op low budget gemaakt. Ja, dat klopt. Superveel vrijwilligers hebben er hier aan meegeholpen. Over de 400. Over de 400? Ja. Maar hoe pak je dat dan aan? Want je wilt natuurlijk wel een heel goed eindproduct neerzetten. Ja, hoe pak je dat aan? Dat kun je niet alleen. Ik heb Omega absoluut niet alleen gemaakt. Je moet mensen enthousiasmeren. Je moet sponsoren krijgen, je moet locaties. Er zijn 19 locaties gebruikt in de film. Je hebt maar €15.000. Dat is in principe voor 3 jaar tijd. Dat is de gemeente ook gesubsidieerd? Ja, hè? het is van de gemeente Heerlen en Huis voor de Kunsten. En dan ga je mensen zoeken. Dan ga je zorgen dat je cast en crew krijgt. En dat was het vroegere VET-TV. En daaruit heb ik samen met Stefan Tolen, op een gegeven moment zijn we samen ook dat was één kliek eigenlijk. Wij waren één front wat de film helemaal gewoon gemaakt heeft. Ja. En nou, een van de vrijwilligers die mee heeft gedaan zit links van je. Ja, Martin. Martin Hurkens. Hallo. Hoi Martin. Ja, Martin, hoe ben jij bij die film betrokken? Ik werd benaderd inderdaad door Patrick tijdens een feestje, een receptie was het geloof ik. Hè? Ja. Ja, dat klopt ja. Stonden we met Christian Peterman, raadslid in Heerlen. En ze kwamen met het mooie idee of ik niet mee wilde spelen in een film. Nou ja, ik heb al zoveel nieuwe dingen meegemaakt in mijn leven de laatste 2 jaar. Ja. Dus dit komt er ook nog bij. Maar wat is dan precies een rol erin? Ik ben persvoorlichter van de burgemeester. Van de burgemeester? Ja. Ja, Christian Peterman is de burgemeester. Ja.
En meneer Hurkens die speelt de persvoorlichter. Want er is in de film moet er voor de pers even iets verteld worden. En dat doet meneer Hurkens. Maar op zich, je hebt natuurlijk wel de afgelopen 2 jaar ook goed in de gaten gehouden wie dit allemaal precies gaat, wie de pers neem ik aan, toch? Ja, absoluut. En zeker in het begin was dat heel erg intensief. Dus daar kun je weer van leren, ja, absoluut. Ja, leuk om mee te maken met andere Ja, vrijwilligers. absoluut. Ja? Het is een hele mooie... is 1 dag geweest eigenlijk. 1 volledige draaidag. En ja, fantastisch om mee te maken. Ja. Maar ja, komende, morgen dan, de première natuurlijk. Ja. God je er ook neem ik aan? Ja, natuurlijk. Dat wil je niet missen, hè? Dat wilt je niet missen. Nee. Ja, en die première, wordt er nog een speciaal feestje voor gevierd? Ja, dat wordt gigantisch. We gaan om ongeveer 5:15 komen cast en crew komen aan bij de Royal Theaters in Heerlen. De bioscoop zal er helemaal versierd zijn. Er zal een rode loper liggen van 20 meter. Er komen 2 limousines van 15 meter komen aan. Vuur, vlammen, vuurwerk, ja, alles. Ja, het is allemaal, het is allemaal mogelijk gemaakt. En ook naderhand hebben we een afterparty. Daar gaat de geweldige band Noise gaat daar spelen. En, geen onbekend ook voor Marten en Hurkens. Nee, ja, absoluut niet. Maar allemaal, en dat moet ik dan ook nog eens een keer herhalen. Want iedereen die ook weer aan de première meewerkt, doet dat ook weer vrijwillig. Ook Noise komt helemaal gewoon vrijwillig komt spelen. En dat geeft je wel een warm gevoel. Als al die mensen op een gegeven moment ook zien van... die mensen hebben wat moois op poten gezet. Nou gaan wij er ook wat voor doen. Ik heb Vromberger champagne van Marcel Somers. Ja, hoe gek kun je het verzinnen? Martin gaat zingen morgen. Ja... Dan gaat hij ook nog hier zingen. Ja, ook nog. Dus ja, ik ben een gelukkig mens. Ja, nou hebben we nog 1 stukje wat ik graag wil laten zien. Want nog een ander bekend gezicht die natuurlijk meedoet is Nelly Vrijdag. Oh ja. Zij heeft ook met liefde meegewerkt aan de productie, hè? Ja, ze heeft haar eigen treinkaartje betaald om naar onder te komen naar Heerlen toe. En Nelly is gewoon een schat van een mens. Het is echt zo'n omaatje wat je eigenlijk gewoon wilt adopteren. Ze is 76 jaar. Maar ja, je merkt er niks van. Ze is nog helemaal kwikfideel en het is echt een geweldig mens. En ze heeft een schitterende rol in Omega neergezet. Ja, voor de mensen thuis die denken, wie was dat ook alweer? Nou, we kennen haar natuurlijk als Ma Vlodder uit die serie en de films die er gemaakt zijn. Hartstikke leuk dat ze meedoet. Maar ja, we hebben nog even een heel spannend fragment waar zij in voorkomt. Oké. Waar heb je haar voor het eerst gezien? De eerste keer, die was in de slaapkamer. Dan gaan wij naar de slaapkamer. Wacht. Ik voel een aanwezigheid. Een sterke kracht. Hoe heet jij? Miranda. Wat wil je ons zeggen? De tijd van Omega nadert. Ik vind het echt ontzettend spannend, hoor. Volgens mij is het de film die ik in elk geval niet in mijn eentje moet gaan kijken. Ja, dat weet ik niet. Het is een hele spannende film. We hebben met de man die het geluid heeft verzorgd, heb ik ook specifiek voor gezorgd dat mensen gaan schrikken. Dat is wel een van de thrillers die in de film zitten. Je gaat vast en zeker gewoon schrikken. Ja? Maar die special effects? Ja, de special effects heeft Rico Derks verzorgd. En dat zijn de grafische effecten die erin zitten. Dat is ook heel heftig, maar de schrikmomenten die erin zitten... En schrikmomenten combineer je met goed beeldmateriaal en heel goed geluidmateriaal. En dat is schitterend op elkaar afgewerkt. En dat wordt echt schrikkend in de bioscoop. Ik dacht dat echt mensen soms wel een defibrillator nodig gaan hebben. Nou, laten we het niet hopen in elk geval. Toch? Ik hoop het niet, maar Nou, het gaat wel gebeuren, denk ik. Ja, morgen dus in première in Heerlen. Ja, absoluut. En vervolgens nog te zien? In echt. En hij komt weer terug in Heerlen. Hij gaat weer terug in januari in Heerlen. En dan gaan we hopen dat we door heel Nederland gaan. We hopen dat we opgepikt worden door de media. Omdat het een low-budget product is. Word je op dit moment gewoon, en dat is wel heel erg jammer, nog niet serieus genomen door de grote distributeurs. Kijk, als je er 1,5 ton aan hangt of je hangt er 2 miljoen aan, dan ben je meteen helemaal de man en dan kun je genoeg reclame maken. Wij moeten het gewoon doen van alle sponsoren die ons graag willen helpen. Ja. En ja, daar zijn we wel heel dringend naar op zoek. Dat de film gewoon in de markt gezet wordt en dat er meer bioscopen zijn die graag deze film zouden willen draaien.
Nou ja, wat ik gezien heb, volgens mij is het echt een aanrader. Dus mensen thuis, ga er naartoe, ga kijken naar Omega. Vanaf morgen dus in première in Heerlen. En Martin, ja, ik wil jou vragen om alvast klaar te gaan staan. Want dadelijk hebben we ook nog eventjes een mooi gesprek samen. Maar je gaat ook nog even voor ons optreden. Oké, heel graag. Ja, nou, Patrick, jij ook hartelijk dank voor de toelichting. En voor de mensen thuis mag ik nog even een prijs weggeven. We hadden net al eventjes over Nelly Vrijda. Ze speelt natuurlijk in Omega, maar op dit moment staat ze namelijk zelf in de theaters met Jap Jum, het circus van de nacht. En daar mogen wij kaartjes voor weggeven. Op 12 en op 13 december is het namelijk te zien in de Maasport in Venlo. En wilt u er naartoe op donderdag 13 december, mail dan even naar limburgvandaag@tvl.nl, want dan maakt u kans op kaartjes voor die dag. We mogen er 3 keer 2 weggeven, dus absoluut de moeite waard. Maar wat ook zeker de moeite waard is het optreden wat Martin Hurkens hier voor ons gaat doen, namelijk Nella Fantasia. Io vedo il mondo giusto, le tutti vivono in pace e onestà. Io sogno d'anime che sono sempre libere. Ja, net natuurlijk al even gesproken over de film Omega, wordt je aan Del hebt genoemd. Ja. Maar ja, inmiddels is het ook alweer 2 jaar geleden
dat je mee hebt gedaan aan Hollands Got Talent. Hè? Ja, dat klopt. Wie keek je nou terug op die afgelopen 2 jaar? Ja, fantastisch. September 2010 wordt het. En ja, ik moet zeggen, ik maak de mooiste dingen met die zich aan het vuur stellen. Het is gewoon geweldig om dit te mogen doen. Absoluut. Ja, wat zijn nou een beetje de hoogtepunten van het afgelopen jaar? Als je erover terugdenkt, en ik werd vaker gevraagd inderdaad, toch wie dat is en wie dat wordt. Het eerste moment in de voorronde, dus toen in de auditie, ja, dat moment van applaus op het einde, dat blieft nog immer een heel speciaal moment. En voor de rest is het, wanneer ik ergens kom, de mensen die stonden met een smile te wachten tot ze begint. En dat is zo fijn. En of dat nu, egal wat het is, door heel Nederland, het is gewoon fantastisch om mee te maken. Ja, dat geloof ik inderdaad. Ja. Er is een prachtig mooie cd gekomen, Signaren van u. Ja, die waren al vrij snel uitgekomen en meteen goud, hè? Ja, meteen goud, inderdaad. Flink er tegenaan. We gaan dadelijk Micho er nog van weggeven, want de mensen die dan nieuwsgierig zijn, gewoon even blijven wachten. Maar ik had in de tussentijd, want deze is uitgekomen in 2010, eigenlijk toch ook wel een tweede album verwacht. Ja, wie zit het al mee? We zitten Guido Dokkerswa, zijn kantoor. Revi Music is nog steeds mijn management. Die hebben het toen opgepakt. Die hebben het toen opgepakt. En een prachtig orkest wat dit gespeeld heeft. Wat dadelijk ook te huren is op mijn achtergrond, op mijn orkestband. Schitterende muziek. En het is een feest om daar überhaupt aan te mogen zingen. Maar we zijn bezig met een nieuwe cd. Alleen, daar komt wat dingen om proberen in Duitsland binnen te komen, waardoor het verstandiger is om eerst wat andere dingen op te nemen en die mee te nemen voor de optredens in Duitsland. En dat is natuurlijk toch wel, en dan tevens ook mijn cd, zo'n jaren, om die dan meteen ook daar uit te brengen in Duitsland. Dus dat is het plan. Dus het is gewoon een slimme uitstel. Ja, een overweging. En als de nieuwe cd zal rond maart zal die uitkomen. Oké, dus we moeten nog heel even wachten en dan gaat het komen. Ja. Maar je hebt eigenlijk, als we terugkijken naar wat je overal op het podium hebt gestaan. Je hebt inderdaad met Guido en Wendy heb je opgetreden. Rowenaars heb je op het podium gestaan. Ja. Het Tirolerfest in Sittard. Dus het is echt heel divers, hè? Wat je doet. Absoluut. Ja, wie komt het dat ze iedere keer bij je terechtkomen daarvoor? Ja. Er wordt gebeld, hè? En schijnbaar zijn ze die toch hier komen. Het Tirolerfest, wensen dat nog eens, Oktoberfeest. De mensen huren de ganse dag natuurlijk Tiroler muziek en vinden dat toch wel prettig, denk ik, om door zo'n half uurtje luistermuziek tussendoor te doen. Hè? Ja. En dan de Bekker nog immer, hè? De Limburger of de Van Schenveld te huren, ja. Nou, heb je ook liefdadigheidsprojecten gedaan? 2 keer zit je al naar Turkije geweest, heb ik begrepen. Ja, absoluut. Wat voor project waren dat precies? Door met helpen voor eigenlijk gehandicapte mensen in Turkije. Op dit moment ben ik bezig met een inzameling voor goederen die we kunnen vervoeren naar Turkije. Het is geheel belangeloos. Dat wordt in Turkije opgeknapt en dat werd dan onverdeeld onder de invalide mensen in Turkije. En voor dit jaar ben ik weer uitgenodigd om weer erin te gaan. Ja. En je ziet er ook geweest, en toen heb ik ook een duet gezongen met de dochter Melanie. Ja, dat klopt. Die inderdaad met Noise optreden dan morgen op de première van Omega. Ja, ook dat, ja. Maar zing je zo vaker de duetten of is het echt een uitzondering? Met Melanie is het inderdaad zo dat het, als de mensen het willen, ze zingt in de groep Noise, in de band Noise. En dat is erg lustig naar leven. En eigenlijk is het op verzoek nog steeds dat ze af en toe de mensen het willen hebben, de duetten met ons samen. En dan doen we dat nog een keer, ja. Dat is toch wel zo bijzonder. Denk ja, ik zeker, samen, zeker weten. Ja, en heeft Wildschog denk ik ook een beetje toe, want ik heb begrepen dat de dochter ook werkzaam is. Ja, dat klopt inderdaad. De andere werk bij Cox & Co hier in het tuincentrum, in het tuincafé. Ja. En verder zien er nog echte muzikale mensen binnen de familie? Ja, iedereen maakt muziek bij ons. Mijn kleinzoon van 4, die is helemaal gek van muziek. En prachtig. Dat moet innoveren, dat kan niet anders. Dat kan niet anders. Nou ja, je zit ook nog bij de groep de Red Rail Singers. Ja, dat klopt. Daar komen we dadelijk ook nog van alles van u aan, want ze zien ook goed genodigd om mee te gast. Ja, hartstikke mooi. Ja, zeker. Ja, zeker. Maar is het niet lastig om dat allemaal te combineren? Jawel. Ja, dat is ook het nadeel ervan. Hè? Dat ze een aantal groepen waar ze in zongs, dat ze die toch uiteindelijk op een laag pitje moet zetten. Omdat 1, het kwartier het niet te combineren is, maar 2 ook de rustmomenten die zichzelf moest
pakken, ja, die moesten pakken. En dat zijn er niet zo heel veel, dus ja. En het is vaak toch de vrijdagen, bijvoorbeeld bij Oranje, bij de zangvereniging Oranje, die wat de repetitiedagen is. Dus die moet ik dan overslaan. En dat is het nadeel van... als ze alleen... Ja, dan moest je keuze maken, ja. Ja, nou stond je met New York ook nog met het Limburgse Symfonieorkest op het podium, hè? Ja, geweldig, hè. Dat die me gevraagd hebben. Dat is toch magnifiek, hè? Ja, dan moet ik 4 nieuwjaarsconcerten met gaan doen, joh. En de repetities gewoon nog plaatsvinden? Die gaan nog plaatsvinden, ja. Niet zo heel veel. Die verwachten dat ik het ken. Ja. Dus, maar het is wel leuk hoor. En dan met Brian Lambrechts een paar leuke dingen opstaan. Dus het is, ja, het is feest. Het is echt feest. Ja, is er nog iets speciaal van gezegd van door leef ik op dit moment echt naartoe? Of is het echt van alles bijeen? Het is echt van alles bijeen. Met name het Limburg Symfonieorkest. Dat is toch wel een toppunt in mijn, vind ik wel, in mijn carrière. De 25 theaters met Guido wordt natuurlijk één groot feest. Ja. Maar dit in Limburg, in de Limburgse theaters, vind ik natuurlijk ook prachtig om te doen. Ja, dat geloof ik. Ja, en dan hopelijk in maart wellicht voor ons een tweede album. Wat zeker weten, zeker weten, ja. Nou, wij gaan in elk geval nog een mooi nummer van de geur en straks treedt je nog op met de Red Rails. Oké. Dus, of de Red Rail moet ik zeggen natuurlijk. Ja. Gaan we vast klaarstaan. Dan geef ik voor de mensen toe nog eventjes deze cd weg, want die kent je winnen. Signaren, de mooie debuutalbum van Martin Hurkens, worden mij goud binnen het gehaald. Zeker de moeite waard. En wat je daarvoor moet doen is even een mailtje sturen naar limburgvandaag@tvl.nl en dan mag je misschien wel kans op zo'n prachtige cd. Maar eerst gaan we nog om luisteren. Eerst nog een keer voor ons Martin Hurkens. Tutti i giorni preghiamo di fare un mondo senza guerra, senza fame, con bambini felici. Tutti i giorni come fortemente la te voglio marrano fortemente così futuro pieno di pace pace questo non amiamo per sempre tutti i giorni speriamo a non vedere lacrime ma sorrisi mondo senza crisi con bambini felici questo mondo amiamo per sempre questo mondo bisogniamo fortemente fossi il futuro pieno di pace pace questo mondo amiamo per sempre tutti i giorni bramiamo che il mondo sarà una stanza piena di speranza, con bambini felici. Questo mondo amiamo per sempre, questo mondo bisogniamo fortemente, fossi il futuro pieno di pace, pace, questo mondo amiamo per sempre, questo mondo amiamo per sempre, questo mondo bisogniamo fortemente, fossi il futuro pieno di pace, pace, questo mondo amiamo per sempre.
sempre. Ja, dat was weer een fantastisch optreden van Martin Hurkens. Dan komen we meteen met de Red Wheels Zingers uit Schinveld. Dus dat belooft nog heel veel meer moois wat we gaan huren. Eerst komen we naar de reclame en we zien zo weer terug. Partner van Limburg Vandaag is Intratuin.